Omroep Friesland. Jongpraters bij René Koster. Omroep Friesland. Alle dagen night. Goejoen, we zijn er weer. Om de stedenverkiezings van 18 maart daar alle dagen een listloeker rond tafel voor een goed peteer. Hoe de partij, de plan, maar met name ik hoe die listloeker zelfs. Live op radio en ik nog te zenden op uw internetstuurder omroeplive.nl. We praten net al innig, maar jere ik naar muziek en dat is dan muziek dat de gast wat mee had. Dit is Jongpraters, het met de listloeker van de SP, Fenna Veenstra. Welkom in de studio. Is dit voor jou een spannende aangelegenheid of ben je zo gepokt en gemazeld in de politiek dat je zit van nou, dit vind ik leuk, maar dat brengt geen zenuwen mee en mij of zo? Ja, wel een beetje gespannenheid. Het is altijd wel een beetje spannend, maar ik vind dit ook wel een heel leuk initiatief. Oké. Nou dat is mooi om te horen. En ik krijg niet zo vaak de gelegenheid om een uur te praten. Nou, dat krijg je Joen ik net, maar je krijgt wel de gelegenheid om in een uur een beeld van jezelf te gaan en van de politieke stroming en van wat je droot. Want dat wilde ik zo graag weten. Want we weten dat een heel soort politici die moeten haar in one-liners en soundbites een beetje uiterien. Ja. En wij willen graag de orenkant ik wat zien. De SP in Friesland, hoe is het daarmee? Ja, prima. Ja, we hebben een geweldige aftrap gehad van onze campagne. Daar hadden we zo'n 80, 70 man in Drachten. En in Smallingenland doen we het goed, zitten we in het college. In Zuidwest-Friesland zitten we ook in de raad. En we zitten weer helemaal in de lift. Ja, want er had wel periodes west dan wie eigenlijk de combinatie SP en Friesland een beetje een ongelukkige. Ja. Dat vond ik bij het hoofdbureau van de SP. Nou, er zijn tijden geweest waar het niet zo goed ging. Maar we hebben goed geïnvesteerd in mensen. Mensen zijn goed begeleid en we hebben goede coaches gehad. En er zitten nou prachtmensen die goed werk doen. Ja. En Job ben ik coached? Ja, zeker. Ja? Waar docht het dan? Emiel zelf? Onder andere, ja. Maar we hebben ook een heel goed scholingsteam binnen de SP. En je leert wat over de politiek zelf. Je leert debatteren, je leert analyseren. Je leert natuurlijk over de historie en de standpunten. En je leert ook goed actie voeren. Maar ik moet zeggen, dat is me met de paplepel ingegoten. Dus, Oké, nou daar zijn we dadelijk nog in. Ja. Maar ik ben nog even benieuwd. Wat hij je van Emiel leert? Van Emiel Roemer hebben we dan over zelf. Als trucje om in de campagne bijvoorbeeld dat te passen. Nou, eigenlijk heeft Emiel... ja, je leert... Wat leer je van hem? Nee, ik leer geen trucjes. Ik leer van hem om te zijn wie je bent. Ja. Oké. Nee, dan ben ik jou geleerd. Maar gewoon die zelf wezen. Ja. Maar je had een heel coachingsprogramma, dus kennelijk bestaat het uit meer. Ja. Te weten? Nou ja, dat zeg ik... Ik ben dan gecoacht door Jasper van Dijk, een Tweede Kamerlid. Ja. En we zitten dan in, dat noemen ze de groep van 30. Dan selecteren ze 30 talenten die ze dan 2 jaar lang opleiden. En je krijgt dan 2 coaches en Jasper van Dijk is een van de coaches geweest. Maar je zou niks te kennen van, dat is de partijdoctrine. En dat wordt van bovenaf in al die kandidaten getten, zodat overal hetzelfde loert verteld wordt. En dat eigenlijk een persoonlijke nood in dat hele verhaal net zo priersteld wordt. Of is het zo net? Nou, zo heb ik het zeker niet ervaren. We hebben ook onze eigen verkiezingsprogramma geschreven. En je ziet ook wel verschillen tussen verkiezingsprogramma's tussen verschillende provincies. We hebben daar ook altijd leuke, goede discussies over. De windmolens is bijvoorbeeld een punt geweest waar we binnen de provincies en de SP stevig over gesproken heeft. Waar we echt wel verschillende standpunten hebben. En dat is prima, dat mag ook. Want we zijn super democratisch. Wij schrijven een verkiezingsprogramma. Dat programma wordt dan weer, gaat door alle afdelingen heen. Die mogen daar, elk lid mag daar iets over vinden en iets over zeggen. In het congres inbrengen. En daar wordt dan weer over gestemd. Dus van doctrine... Nee, dan zijn er wel andere doctrines om me heen die ik zie. Maar het is nog zo dat je bij Friesland zelf je eigen programma schreeuwen... en ik zelf verstellen dat de tekst is? Ja. Of moet het dan ook nog even naar het hoofdkantoor... en dat Emiel of een van zijn gezallen daar een handtekening onder zet? Nee, daar zetten ze geen handtekening onder.
we sturen het wel op, want het is natuurlijk wel zo prettig dat zij die maar goed, informatie ter hebben. kennisname van Ja. Kunstkip. Net dat zij nog steeds kennen van nou, dat zit erin. Verhoor je dat nog even? Nou, ik kan me wel voorstellen dat er als er iets in gaat wat echt zo helemaal niet past bij de SP, dat we dan even bellen. Zo van, nou, zouden jullie daar nog eens over Ja. nadenken? Hè? Maar als we zeggen van, nou, we willen graag dat de rijken belastingverlaging krijgen en dat de mensen met een laag inkomen wat extra moeten betalen. Ik denk dat er dan wel eens iemand belt. Nou ja, dat zou ik heel apart weten dat dat Ja. net zou zijn. Ja. Maar dat is natuurlijk alleen nog maar hypothetisch. Maar dat Is zal het- bij elke partij zo Is zijn. het bij de kandidaten niks aan? Want je bent dan coached. Maar als iemand die het net coacht is, terug de achterban toch heeg op zijn list zet wordt. Mij Ja. dat? Ja. Ja. Oké. Afdelingen kunnen zelf kandidaten naar voren brengen. En die kunnen dan gekozen worden op een congres. En je hebt een royaal aanbod van goede geschikte kandidaten Ja. van je lijsten. Ja. We hebben ook een mooie lijst. 30 mensen. Ja, nou, ik stel die vraag omdat ik jouw naam heel vaak zien kom bij de Europese verkiezingswin, Ja. jouw kandidaat. Nou ben je weer kandidaat. Er zijn meer niveaus werd jou iedere keer weer kandidaat binnen. Dan denk ik, ze had zeker net zo'n soort. Dat Venna Veenstra hield die weer naar voren gescoot werd. Ja, ik denk dat ik gewoon enthousiast ben. Of misschien wel een politiek talent. Wat nou misschien in de regio terug de partij nog even kleerstand wordt voor het gruttewerk. En dat je dadelijk naar de Tweede Kamer gaat. Ik denk dat dit ook heel groot werk is, hoor. De provincie. Ja, maar dat is Ja, geen, nee, dat is geen antwoord op mijn vraag. Nee, maar- ik zit er altijd zo in. Daar waar ik kan bijdragen, daar waar ik kan strijden, dan zal ik dat doen. Dus jou sluit er dat net uit? Nee, zeker niet. Ja, Nee. nou voorlopig neem ik gewoon wol. Nou ja, kijk, ik heb wel 2 schoolgaande kinderen. En ik heb ook afgesproken, ik blijf in Sneek wonen. Hè, zolang de kinderen naar school gaan. Ja. Dan zitten we krek even met een bakje thee nog te praten. Ja. En toen zei het hier net eens zo volle scheelt of ik nog naar Brussel matten, naar het Europees Parlement, weet je kandidaat van wie. Ja, Want je hier een heel soort voorkeurstem. ja. Kun je dat nog eens uitlezen? Hoeveel hien je nodig en hoeveel hien je te krijgen? Ja, volgens mij was de kiesdrempel iets van 15.000. En ik zat tegen ik had echt een dikke 14.000 en nog wat. ja. Kreeg je het net Spaans benauwd, hoe je dat zegt? Nou, ik was verrast. Ja. Ik had echt zoiets, maar ik ken helemaal al die mensen niet. Nee. Nou, aan de ene kant is dat mooi, dat er Ja. zo'n soort vertrouwen Ja. is. Aan de andere kant komt ook de vraag naar boven. Stel dat dat nou net 14.000, maar 15.000 en één West hier Ja. je er eigenlijk niet in. Ja. Ja, nee, je maakt een keuze. Je staat op een lijst. Maar ja, Nee, onverkiesbaar. ja, ik had het op een onverkiesbare plek, maar je staat op zo'n lijst. Dus voordat je op die lijst komt, maak je de keuze van stel dat het gebeurt, ga ik dan heen? Ja, dan ga ik heen. Ja, je zei, kijk, ik had nog een gezin en ik wil niet snitswaaien Ja. blijven. En Ja. dat is lastig, hè? Dan is Brussel een eind. Ja. Nou ja, het is dan flink heen en weer vliegen. Ja. Ja. Maar het blijkt wel, jou bent oeral beschikbaar werd de SP jou eigenlijk maar inzetten wil. Ik maak zelf die keuzes. Ja. En ik moet zeggen, de Europese politiek vind ik interessant. Maar ook provinciale politiek. Ben je een echte SP'er? Ja, vanzelf, ooit ben je daar een liefslopend voor. Maar ik had altijd een beeld bij een SP'er, dat is een actievierder. Ja? En die staat met de megafoon op de barricaden Ja. om de meesten... Ik moet een parlementair is maar in actie Ja. te krijgen. En jou bent op het eerste gezicht een beskierde, rustige vrouw met een zachte stem. Ja. Maar ik zei al, ik ben opgevoed op de barricade. Toen ik 10 was, toen hield ik al een spreekbeurt over Amnesty International. Omdat ik echt oprecht geïnteresseerd was in de mensenrechten. En de rest van mijn klasgenootje had het nog over zo'n konijn. En ik had ook een moeder die heel vaak voor Amnesty in de weer was. We waren tegen kernenergie, dus was er een demonstratie, dan werd ik meegesleept of ik ging mee. En ik heb ook nog eens een keer een kerstfeest gevierd voor Dodewaard. En dat was... Een kerstfeest voor Dodewaard. Ja, we hebben een actie gevoerd tegen kernenergie. Ja, in de vorm van een kerstfeest. Nou ja, Ja. dat viert Nou, te ja. vieren om dat nou al Ja, uit te ja. plussen. Maar op jonge Maar- leeftijd win jou dus al, Ja. mag ik zeggen, besmet met het politieke virus? Ja, en ik heb ook altijd in de leerlingenraad gezeten. Nu ook weer in de medezeggenschapsraad van de school. En ik denk dat je
juist, ik heb niet zo'n harde stem. Maar dat heeft wel als voordeel dat mensen eerder geneigd zijn om... nou moet ik even luisteren, want nou zegt ze iets. En als ik echt denk van, nou, dit kan zo niet, dan ga ik de straat op. En we hebben ook binnen Zuidwest-Friesland heel veel actie gevoerd. Actie tegen slopen. Wanneer huizen gesloopt worden en de mensen dreigen op straat te komen. Of ze mogen naar een huis die 1,5 keer zoveel huur vraagt. Nou, dat vinden wij onacceptabel. En dan gaan we op straat, dan gaan we handtekeningen verzamelen. Bibliotheken die sluiten. Dan gaan we handtekeningen verzamelen. Gaan we samen met de bibliotheken actie voeren. Ik vind je moet kijken wat je kunt doen. Als er onrecht is, moet je kijken wat je kunt doen. En dat kan op straat, dat kan via actie en dat kan in een parlement. Ja, dan kijk ik al even hoe die boet een parlementaire actie. En dat de SP in elk geval heel lang dat karakter had van een actiepartij. En het is mooi dat je dan nog in de Rie of in de Steden of in de Tweede Kamer zit. Maar eigenlijk gebeurt het op stritten. Het is beide. Ik had het idee dat dat toch wat aan het verrooien is. Je bent wat een meer parlementair en gewone standaard politieke partij worden. Nou, ik denk dat de mensen wat meer vertrouwen hebben in ons gekregen. Daarom stemmen ze op ons. En daarom komen we in de parlementen en kunnen we ook wat meer parlementair werk doen. Maar je zult ons nog steeds op straat zien. Er was laatst een onderzoek en daar bleek ook uit dat in de campagnetijd de SP het meest op straat was. Maar daarnaast voeren we ook nog een hele hoop actie, terwijl je andere partijen vaak alleen maar in verkiezingstijd ziet. Dus ja, we blijven een partij die onder de mensen is. Want op straat kun je in gesprek met mensen. Zo zijn we gisteren bijvoorbeeld nog even wezen buurten in de buurt in Holwert. Om te vragen wat de mensen van dat plan Holwert aan Zee vinden. Ja. En dat is voor ons een hele goede manier om echt in gesprek te raken met mensen en te vragen wat ze er echt van vinden. Ja. Je leest daar net een nota over, maar je staat bij mij waar in de bus, rieden naar Holwert en praten daar met meesten van wat vier meer van. Ja, en daarna lezen we die nota. Ja, en nou, daar hebben we eigenlijk het brekje al te pakken. Nee, het artikel zat vanmorgen in de Ljouwte kranten stier. Want dit programma is eigenlijk wat ik afstemt op wat er in de kranten staat. En wat er in de kranten staat is weer afstemt op wat wij doen. Daar zie je al een mooi portret van je in. Met allerlei vragen en antwoorden die ik wel weer nieuwe vragen oproepen. Daar zien we dadelijk ik nog wel even over. En daar zie je inderdaad bij de vraag van wat mij eruit jong worden onjeeld onder het project Holwert aan Zee. Nee, je zei, ik heb geen idee. Nee. Want je moest eerst naar onderzoek doen. Ja, precies. En weten wat de mensen ervan vinden. Ja. En even kwart de analyse. Nou, heel kort, 70% vindt het een goed plan. En dus vind je het meteen goed? En er zijn mensen die er wel wat vraagtekens over hebben. Of het haalbaar is. En er was ook een mevrouw en die zei van ja, we hebben jaren gestreden voor wat drempels in deze straat. Daar is bij de gemeente geen geld voor. En dan zou er nou wel geld zijn voor dit soort projecten. Nou ja, dat vinden we wel een goed argument. Dus 70% voor en dan direct voor zijn. Ik denk dat we hebben gisteren heel veel informatie gekregen, met name over, zoek nog eens uit hoe haalbaar het is en of werkgelegenheid en leefbaarheid ook niet op een andere manier kan. Nou, daar gaan we mee verder. Ja, maar met een positief perspectief, zeg maar. Zo van, in principe zijn de meesten daar enthousiast. Nou, en de meeste mensen zijn ook heel erg blij dat er nu wat gebeurt aan die leefbaarheid en aan het feit dat er leegloop is en dat er weer een blik op werkgelegenheid is. Ja. Dan zit ik gezellig te praten en dat kan het hele oerlijk doen, maar dat is de bedoeling net. Want we draaien van naar ik muziek. Sterker nog, je had op Ziek van u een listje geestald van nieuwsgierige muziek die wat mij jou docht. Het eerste daarop is van Bots, 7 dagen lang. Ja. Ja, dat is eigenlijk een beetje de actieband uit de jaren 70, wat ik zo zeggen. Ja, sterker nog, ze hebben op 14 februari in Drachten opgetreden. Als een soort, toegift, want ze bestaan eigenlijk toch als band al lang niet meer. Ja, ze bestaan nog wel in een andere samenstelling, maar ze bestaan nog wel. Ja. En ze maken nog prachtige muziek. Nou, dit kon wel eens een originele oudere opname wezen, denk ik. In elk geval is dit Bots mee 7 dagen lang.
zullen we drinken? 7 dagen lang, wat zullen we drinken? Wat een dorst. Wat zullen we drinken? 7 dagen lang, wat zullen we drinken? Wat een dorst. Er is genoeg voor iedereen, dus drinken we samen. Sla het vat maar aan, ja drinken we samen, niet alleen. Er is genoeg voor iedereen, dus drinken we samen. Sla het vat maar aan, ja drinken we samen, niet alleen. Dan zullen we werken, 7 dagen lang, dan zullen we werken voor elkaar. Dan zullen we werken, 7 dagen lang, ja zullen we werken voor elkaar. Dan is er werk voor iedereen, dus werken we samen. 7 dagen lang, ja werken we samen, niet alleen. Dan is er werk voor iedereen, dus werken we samen. 7 dagen lang, ja werken we samen, niet alleen. Eerst moeten we vechten, niemand weet hoe lang. Eerst moeten we vechten voor ons belang. Eerst moeten we vechten, niemand weet hoe lang. Eerst moeten we vechten voor ons belang. Voor het geluk van iedereen, dus vechten we samen. Samen staan we sterk, ja vechten we samen, niet alleen. Voor het geluk van iedereen, dus vechten we samen. Samen staan we sterk, ja vechten we samen, niet alleen. La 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 Muziek van Bots, 7 dagen lang, maar dat hien je vast wel herkend. En we draaien het op speciaal verziek van de gast van Joen. We zijn bij Joen Praters, mij en Riege. Beteren mij listloekers aan de gang. En Joen is Fenna Veenstra te gast. Zij is listloeker van de SP. En we toch nog Bots, dat past er mooi bij. En het zie je inderdaad, ik als eerst op het listje. Ben je zelf trouwens ook muzikaal? Nee. Nee, ik speel geen muziekinstrument. Mijn man wel, die speelt piano. Mijn dochter ook, maar... ik vind het vooral mooi om muziek te luisteren. Ik mag graag muziek luisteren. En hij dan, ik altijd muziek om je heen is, waar is het eerste dat de wekkerradio ongeet en jongens als je slieping in het laatste dat ding weer uitgeet en de hele dag muziek? Ik moet eerlijk zeggen dat ik vaak nieuws op de radio heb. Maar ik mag in de trein, ik reis heel veel met de trein, openbaar vervoer, ik heb ook geen auto. En daar mag ik wel graag wat muziek luisteren. Ja, ik zeg in dat paspoort in de Jouwte Kranten van de morgen, Friesland kiest, ik had geen auto. Nee. Ja, dat is opmerkelijk hier today. Dat mensen, vooral als ze in Snits werkje en ik wil in Assen, Ja. werkje en in Snits wijnen. En dan ik nog in de steden zitten, op werkbesites matten. En alles met IPB vervier. Is dat een principiële keuze? Dat is inderdaad een principiële keuze. En het is ook een beetje gemakzuchtig, moet ik zeggen. Want in de trein kun je lezen, je kunt koffie drinken, je kunt rustig nog eens even wat werken of voorbereiden. En met de auto, ja, doe je eigenlijk niks. Maar
Het is voortgekomen uit een principiële keuze, uit milieuoverwegingen. En ik vind het alleen maar handiger. Je mist hem net. Soms mis je wel eens even dat, ik moet zeggen, zeker als je 's avonds veel dingen doet, er gaat maar 1 keer per uur een trein van Sneek. Of van Leeuwarden naar Sneek. Er gaat 0 keer per uur een trein naar Holvert, om maar het wat te nemen. Ja, dan heb je toch een probleem. Ja, maar dan heb ik kameraden die mij ophalen van de trein. Oh, neem je dat ik echt kameraden? Jacob van der Hoek kun je niet anders noemen dan een kameraad. Nee, nee, maar kameraad in de zin van een hele goede vriend of kameraden, nog bij die orenlading. Van die socialistische idealen van vroeger. Het zijn kameraden in de zin van maatjes. Ja. Oké. Maar zonder auto kun je het aardig rijden? Ja, het is wel wat organiseren op zijn tijd. Maar ik kan het goed redden. En ik fiets ook heel graag. Dus, ja, maar dan is Snits Assenwong heel eind, hè? Ja, dat is te ver. Hoewel ik dat soms wel eens doe. Ja, maar dan moet het heel mooi werken. Maar mooi en tiet en dan moet het heel mooi waar wezen. Ja, en de wind mee. Stel ik me zo voor. En de wind mee. Ja, want ik zeg inderdaad dat fietsen, dat Jet en ik nog bij jouw hobby, dat is mooi. Ja. Maar je had je werk, want jou bent docent opleiding sensortechnologie aan het HBO en dat zit in Assen. Ja. Wat is dat voor vak? Het is eigenlijk een moderne elektrotechniek, opleiding, maar dan gericht op sensortechnologie. Nou, sensortechnologie zit nu overal zo'n beetje in. Hè? In je telefoon, de auto's zijn allemaal veel slimmer geworden. Eigenlijk alle slimme apparaten, daar zitten sensoren in die iets voelen of zien en daar dan op reageren. En daar hebben wij dus een opleiding voor. Dus je bent een beta-vrouw? Ik ben een absolute beta-vrouw, ja. Waar vernemen we dat nog meer in? Nou, ik mag graag analyseren. Nou, dat komt mooi uit, want dat mag je in de politiek vaak. Ja, en ik mag ook graag rekenen. Dat mag ook wel eens in de politiek. Maar met analyseren is het wel makkelijk, ja. Maar je maakt altijd terug al die rapporten heen. Dat is een brei onwudden. En vaak ik nog op een hele ambtelijke wijze opschreeuwen. Ja. Dus dat je een beetje taalgevoel had, dat kan ik wel helpen. Ja, ik denk dat ik kan wel een aantal talen. Ik geef ook les in het Engels. Ik geef dus les in wiskunde in het Engels. Hoe gooi je? Ja. Ik denk dat je lesjoegen in dit vak in het Hollands dat je al gauw kwijt wie, maar dat denk ik nog in het Engels. Ja, maar dat dus een beetje talig ben ik misschien ook wel. Maar het is niet mijn hobby. Maar als je een tekst leest, ik begin altijd aan het begin. Wat is het doel? En ik kijk goed naar de conclusies. Nou, en dan stel ik voor mezelf ook een aantal vragen. En dan lees ik door het document heen. Ik maak nog wat schemaatjes. En dan heb ik toch al snel de kernpunten. Ja. Want dan komt er een soort SP-matrix even doorheen van... is het goed voor mensen met een leeg inkomen? Is het goed voor het milieu? Is het goed voor de solidariteit? En neem maar op. Ja, ik denk dat er ook een Venn-matrix overheen komt. Oh, ja. Dat is toch nog weer een beetje oors als het SP-matrix. Ja, dat lijkt wel heel erg op elkaar. Maar je doet zoiets... ik heb niet ergens een SP-matrix in de kast liggen die ik dan... Nee, maar kennelijk zit er dan nog wel een verschil met een Venn-matrix. Waarin zitten verschiltjes? Ja, ik heb... als ik denk van nou, dit snap ik echt niet. Ik snap niet waarom we deze keuze maken. Dan stel ik mezelf wel eens de vraag van nou, wie heeft er nou belang bij? Wie krijgt hier een dikkere portemonnee van? En hoe zit het nou precies? Nou, dat zie ik samen in de SP-matrix kennen. Ja, toch? Ja. Nou, dat is niet... De SP-matrix kijkt vooral, en dat is ook de blik die ik heb, van dit voorstel, wat is nou de impact voor de mensen en de impact voor de natuur of het milieu? En dan ook vooral op de lange termijn. En soms zijn er voorstellen die een jaar tijd misschien wat opleveren, maar daarna blijft er niks van over. Nou, die lange termijn, die zoek ik er ook altijd wel bij. Ik wil nog even bij waarom naar de begintijd. Je zei al, Amnesty International. Ik maak al dingen en spreekbeurten op squallen onderwerpen met oren ben
op die leeftijd in elk geval nog helemaal geen belangstelling voor hem. Dus dat ziet er al jong in. Wat voor soort huishouding ben je in Grutwedden? Wat dienen je ouders? Ze waren ook allebei docent. Oké, Ja. een lerarenfamilie. Ja, en mijn vader was een wiskundeleraar en ook techniekleraar. Hij heeft ook boeken geschreven. En mijn moeder was juf op de basisschool. Nou, dan zoen je zitten de gegoede middenklasse. Net het arbeidersmilieu, weet je hem, zitten met name voorop te komen. Ja. Mijn vader was een boerenzoon. En mijn moeder was een dochter van een politieman. Ja, ik jou daar verder net een waardeoordeel. Maar wat wie voor jou, wat triggerde jou dan dat wie net, zeg maar, het vrijmeidje uit zeg maar, de eigen laag waar ik in opgegroeid ben en de verheffing van het volk, kennelijk wie er wat oors. Nou ja, elk mens is een mens. En als je neerkijkt op mensen, dan denk ik, dan ben je pas arm. Je bent een wijs mens als je niet neerkijkt op mensen. Dus elk mens is een mens en moet ook als mens behandeld worden. En ik vind het... ieder mens verdient ook een kans om iets van zijn leven te maken. En sommige mensen hebben daar net even iets meer steun bij nodig. Maar een mens is een mens en elk mens is prachtig. Dus om nou zo te zeggen van... ja, je hoort niet bij die groep, dus wat doe je daarbij? Nee, ik... En die motivatie, is dat ik nog ergens op te baseren? Is er bijvoorbeeld een geloofsovertuiging of een orenfilosofie die je dat triot? Ik ben wel christelijk opgevoed. Dus ik denk wel dat ik die normen en waarden heb meegekregen. Maar ik ben Jo niet meer, in God nee, bijvoorbeeld? Ik ben niet meer kerkelijk, nee. Maar de waarden die het zeg maar uit dat Johan terugjoon binnen... daar ga je er wel wat mee. Ja, nou, het samenleven doe je niet alleen. Hè? Dus dat betekent dat je soms even... Als jij het heel goed kunt doen... Of dingen, als je heel slim bent of heel veel geld verdient... waarom zou je dan niet dat wat afstaan... of daarmee andere mensen even een setje geven... of helpen om ook iets moois van hun leven te maken. Nou, ik ken dat is solidariteit. Ik ken wel argumenten bedenken van mensen die het daar oorzoek denken... waarom dat net maat. A, je neemt de prikkel bij de oor... om krek een stap hutter te doen... om dat hogere niveau ik te bereiken... En B, als je zelf het werkje, waarom zoen je dat ontwaan om daar een pad van voor te gaan, daar kan je dan zelf ook extra van genieten. Nou, het is een beetje een fabeltje dat mensen een prikkel nodig hebben om te gaan werken. Er moeten eerst maar eens fatsoenlijke banen komen voordat mensen... Er zijn een heleboel mensen die ontzettend graag willen werken, maar die kunnen niet werken. Of ze worden ontslagen omdat ze in de thuiszorg werken. Dus... Dat is een beetje een fabeltje dat de mensen de prikkels nodig hebben. Sommige mensen hebben een gelijkwaardige kans nodig. Dat is wat ik zeg. En die gelijkwaardige kans betekent dat je moet organiseren... dat mensen ook als ze tegen iets aanlopen... dat ze soms even hulp krijgen om daar waar ze tegen aanlopen... om dat uit de weg te ruimen. Dat is niet een kwestie van prikkels. David Bowie... Stiet nou op een lijst. Ja. Changes. Het is zelfs het allermooiste nummer, of het allerbelangrijkste nummer van jou. Want het stiet ik in het paspoort, zat we het van de morgen in de krant te zeggen. Waarom is dit zo wichtig voor jou, dit nummer? Nou ja, het is tijd voor verandering. Het is tijd dat we... en dat zie je ook. Mensen zijn het ook zat om te leven in de individuele wereld. Mensen willen weer samenleven, willen weer samen dingen doen. We zijn laatst in Pingjum geweest. Hè? Daar zie je een coöperatie waar mensen kijken van... kunnen we niet samen iets organiseren... zodat we het eerlijker kunnen verdelen. En dat is waar wij voor staan als partij. Dat er is genoeg voor iedereen. Laten we het eerlijker verdelen. En laten we zorgen dat die verandering nu gebeurt... door op de SP te stemmen. And my time was running wild, a million dead-end streets. And every time I thought I'd got it made, it seemed the taste
was not so sweet. So I turned myself to face me. But I've never caught a glimpse how the others must see the faker. I'm much too fast to take that test. Changes. Turn and face the strain. Changes. Don't wanna be a richer man. Changes. Turn and face the strain. Changes. It's gonna have to be a different man. Time may change me, but I can't trace time. Yeah. I watch the ripples change the size, but never leave the stream of warm and permanent sand. So the days float through my eyes, but still the days seem the same. And these children that you spit on as they try to change their worlds are immune to your consultations. They're quite aware of what they're going through. Changes. Turn and face the strain. Changes. Don't tell them to grow up out of it. Changes. Turn and face the strain. Changes. Where's your shame? You've left us up to our next event. Time may change me. You can't trace time. Strange fascination fascinating me. Our changes are taking the pace I'm going through. Changes. Turn and face the strain. Changes. Ooh, look out, you rock and rollers. Changes. Turn and face the strain. Changes. Pretty soon now you're gonna get older. Time may change me, but I can't trace time. I said that time may change me, but I can't trace time. Ja, prachtig. Ja. Muziek op verziek van de gast van Joert. De gast van Joert is Fenna Veenstra. Zij had een listje met favoriete muziek inzinnen. Dat draaien we in dit 1 op 1 parteer. Jong. Dit wie David Bowie met Changes. En nou, die verhoring staan eigenlijk model voor wat de SP wil. SP wil een heel soort oren dingen. Daar komen we grif dadelijk ook nog goed te spreken. Maar we binnen de ronde dagen begonnen met een aardig onderdeel in het programma, vind ik altijd zelf. En dat is een soort associëren. Direct reageren op een willekeurig begrip. Nou, daar hadden we 24. Dus zet je maar even schrap. Beer Boeloe. Die sla ik over. Circus. Dat is soms net politiek. Rutger Kastricum. Een interviewer. Wienenergie. Prachtig. Sterrenrestaurants. Weet je, zelf eten met groenten uit de eigen tuin is soms net veel lekkerder. De Schoenenreus. Reetrieden. Deed ik graag. Maar jammer dat het niet kon. dit Kunst. jaar. Heel belangrijk voor democratie en maatschappij. Pliesje. Jammer dat het weggaat in Jouren. Topsport. Breedte sport. Tialf. Zeg ik dan. Zeg ik weer, breedte sport. Marit, sport voor de zorg dat mensen goed kunnen sporten. Marit Bouwmeester. Obama. De zorgwet. Israël. Palestina. Ja, het is een moeilijk conflict. Marco Borsato. Dat is nou net een artiest die ik helemaal niks mee heb.
Jesterwoude, Oosterwolde. Oeral. Ja, mooi. De euro. De euro is een munt die veel te snel doorgevoerd is. Het homohuwelijk. Fijn dat mensen van elkaar mogen houden en dat mogen laten zien. Marcus Bakker. Nee. René van der Gijp. Ja, ook een commentator. Ezonstad. Drafbaan Wolvega. Ik weet er weinig over te zeggen. Afoek. Ja, mooi dat dat bestaat. Ja, ik heb mijn kinderen ook veel boeken daarover laten lezen. En smoken. Ofwel roken. Nee, doe ik niet meer. Dat wint 24. Nou, er zitten wel een paar dingen in. Ik een tal, daar hing je net een reactie op. Maar ik een paar, daar mag misschien nog wel even hoe erop praten. Reetrieden, jammer dat het net meer ken. Ja, ik ben ik heb wat ongelukken gehad. Want je wien een persoon die graag reetrieden mocht. Ja. Maar ja. En de lichamelijke omstandigheden is zodanig dat... Ja, ik heb ooit eens met aardappels rooien is er een machine over me heen gereden. En toen zijn mijn Achillespezen wat kapot gegaan. Ja. Au. Ja. Ja. Ik zei op een gegeven moment pliesje. En toen zei je, ja, jammer dat dat voortgaat in jou. Dat begreep ik net. Een politiebureau. Oh, je bedoelt het politiebureau. Ja. Oké. Nou ja, dat is jou net het enige, toch? Dat... Nee, goed, het is een associatiespel. Dus, Ja, nee, maar ik denk... Maar zie je daar zwaar genoeg, dat bijvoorbeeld minder politie op straat is? Ik maak me wel zorgen over dat het weer een van de voorzieningen is die weggaat. En zeker hier op het platteland. Er gelden gewoon andere regels dan in de Randstad. Ja, maar krijg je een onderzoek dat we hier veiliger vielen als wij dan ik? Ja. Dus dan valt er toch ook wel wat aan? Het is mooi dat we ons veiliger voelen. Maar zoals ik al zei, het is weer een van de voorzieningen die weggehaald worden. En waar houdt het op? Ik denk dat we moeten erkennen dat de normen die in de Randstad gelden, dat die niet op het platteland gelden. En dat we op een andere manier... de voorzieningen moeten dicht in de buurt zijn. Je moet een wijkagent moet je makkelijk kunnen spreken. Het is belangrijk dat mensen ook de politiemensen kennen. Er zitten nog volle meer dingen in. Binnen een peer bij waarvan je zelf zegt, dat ook eigenlijk meer hoe ze zoals dat in een centje wat er krijgt hoe ze mocht? Ja, de kunst. Ja, de kunst. Ja. Ja, ik had bij de SP allerlei visioenen, zeg maar daar zit de kunst eigenlijk net zo bij. Nou ja, kunst is heel belangrijk. Het bindt mensen. Maar het is een... Ik heb laatst ook een column geschreven in de Leeuwarden over kunst. Ja, dat ging over de culturele haatstad. Ja. Ja, dat neemt jullie ook plastic of zo. Ja. Dat weer de conclusie. Ja. Is dat dus uit? Nou ja, waar het om gaat, als je kijkt naar de kunst, de muziekscholen, de kunstcentra, die zijn allemaal stukken duurder geworden. Daar is op bezuinigd, dus de tarieven zijn omhoog gegaan, die zijn minder toegankelijk. Terwijl kunst juist het leven verrijkt. Het brengt mensen samen. Samen in de plaatselijke harmonie spelen. Of samen toneelstukken oefenen en optreden op het Ipelofspel. Dat bindt, maar het is ook een ziel. Kunst is ook bedoeld om te experimenteren met techniek. En zo'n evenement als culturele hoofdstad, daar gaat een heleboel geld naartoe. Maar het is weer een eenmalig evenement. Terwijl we wel met z'n allen bezuinigen op die cultuurcentra. Ja, maar soms ga je even van die initiators nodig, van die grote evenementen, dat een heel soort mensen weer enthousiast van worden, die het misschien daardoor gemotiveerd worden om aan kunst te dwaan, om muziek te maken, om schilderkunst te bedrijven of op een orenwies daarin actief te worden. Die had soms even trots aan evenement zo'n triokie in de regen. Nedig, dat is toch prachtig? Ja, ik denk dat een heleboel mensen enthousiast kunnen worden over kunst. Maar dan moet je ook nog je muziekles kunnen betalen.
En dat is er nu aan de hand. Die tarieven zijn omhoog dat- gegaan of de kunstencentra En sluiten. dat feestje van culturele haardstad hingen we dus net warm hadden. Nou, ik denk dat we hadden moeten blijven investeren in de cultuurcentra en in de kunst hier in Friesland. Ja, maar dat wie de En het vraag, is net. De goed. vraag wie van die culturele haardstad, dat hingen we net warm hadden. Nou, wat ons betreft, wat de SP betreft niet, nee. Sommige mensen vinden om dit soort standpunten de SP wel eens een beetje soerig. Ik Cambuur en zijn mij vooral geen yield hinnen en dat maakt dan breedte sport. Een beetje... Kom Nou ja, op, dat- ik eens een keer leuk. Eens even een feestje, even een glimlach, eens even gezellig mee en waar... En we zouden zo graag, en daar komen we weer, er is genoeg voor iedereen. We zouden zo graag dat het geld anders besteed wordt, zodat dat feestje voor iedereen toegankelijk is. En daar gaat het ons Want om. dit is nou wel te bot een feestje voor de happy few. Ja, het gaat er natuurlijk om de toeristen naar Leeuwarden te trekken. En die kaarten die zullen ook best prijzig zijn. Maar waar het om gaat is dat er een heleboel geld geïnvesteerd wordt, ook vanuit de provincie, in de culturele hoofdstad. Terwijl aan de andere kant er bezuinigd wordt op die cultuurcentra. Dus dat is natuurlijk de omgekeerde wereld. We kijken weg van de problemen die we zien bij de kunst in Friesland. En dan steken we wel geld in een eenmalig evenement. Nou, dat klinkt misschien zuur, maar zoals ik al zei, dat feestje dat moet voor iedereen. Politiek is keuzes, meidje. Absoluut. Dus je bent het wend. Wij mag vanwege de tijd nog even kiezen. Want er staan nog 2 muziekjes. Eén geven we er mee uit, dus dat kennen we altijd. Maar er zit nog één. En die kunnen we draaien, maar we kunnen hem ook oerslaan, dan kunnen we langer praten. Nou, laten we naar muziek luisteren. Als ik dan nog even een korte inleiding mag Ja, geven. een inleiding, maar hoe die plaat dan? Hè? Ja, dat ja, mij. ja. Even zien, welke wie ik alweer? Want zit hier achter op dit briefje. Ja. Mag ik er even bij pakken. Stromae. Ja. Wat won je daar oer inlieden? Tout le même. Ik heb een keer een interview gezien van die man. Een prachtige man. Het sluit ook wel mooi aan bij de kunst. Hij zingt in het Frans. Want dat is de taal waarin hij zich kan uiten. En hij zingt niet in het Engels, omdat hij dan meer geld kan verdienen. Maar hij zegt, ik moet gewoon muziek maken. En het is een artiest puur zang. En tout le même, hij zingt over mannen die altijd hetzelfde zijn. En ik kan me voorstellen dat mensen ook wel eens denken, ja, die politici zijn altijd maar hetzelfde. En daar vertel ik zo meteen nog wel even wat over. Vous les hommes êtes tous les mêmes. Macho mais tu, monde de mon vie est infidèle. Si prévisible, non je ne suis pas certaine que tu le mérites. Vous avez de la chance qu'on vous aime. Dis-moi merci. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière. Il est à côté de mes valises, tu diras au revoir à ta mère. Elle qui t'idéalise, tu ne vois même pas tout ce que tu perds. Avec une autre, ce serait pire. Quoi, toi aussi tu veux finir maintenant? C'est le monde à l'envers, moi je le disais pour te faire réagir seulement. Toi tu pensais. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Facile à dire, je suis gnangnan. Et que j'aime trop les blablabla. Mais non, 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 c'est important. Ce que t'appelles les ragnagnas, tu sais, la vie, c'est des enfants. Et comme toujours, c'est pas le bon moment. Ah oui, pour les faire, là, tu es présent. Et pour les élever, il y aura des absents. Lorsque je ne serai plus belle, ou du moins au naturel. Arrête, je sais que tu mens. Il n'y a que Kate Moss qui est éternelle. Moche ou belle, c'est jamais bon. Bête ou belle, c'est jamais bon. Belle ou moi, c'est jamais bon. Moi ou elle, c'est jamais bon. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve.
tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes. Franstalige muziek, Tout le même van Stromae op verziek van de Gost van de Dij, Venna Veenstra, listloeker van de SP. Franstalige muziek opmerkelijk, omdat je me vlak voor dat uitvoering vertelde van ik haar, toen ik een vakkenpakket kiezen, moest zo gauw mogelijk Frans vallen lid. Kom je mij een Franstalig nummer? Ja, ik vind het wel een prachtig nummer. En je kent ik alles verstaan wat ze zeggen. Nee, ik moet eerlijk zeggen, ik heb het opgezocht op een site waar de vertaling bij stond. Ja, nou, dat is ik heel toek. Ik bedoel, als je het net weet en je weet het plak wel te vinden, werd het antwoord shit. Dan mag je denk ik een broek van meisje. Maar je woont hier nog wat hoe zitten? Zie ik dat goed begrepen? Ja, als het gaat om tout le même is altijd hetzelfde. Of alles hetzelfde. Ik hoor heel vaak op straat dat mensen zeggen, die politiek, dat is toch altijd maar weer alles hetzelfde. Zakkenvullers. Ja, dat soort reacties. En ik kan me dat ook wel een beetje voorstellen. Want als je kijkt naar verkiezingstijd, dan is iedereen voor sociaal beleid. Bijvoorbeeld. Maar als het dan erop aankomt in de Staten en er moet gekozen worden, dan stemmen alle partijen tegen sociaal beleid. Dus men doet wel eens wat anders als dat men zegt. En ik kan me voorstellen dat mensen daar echt zat van zijn. Dat ze zeggen van, ja, wat is dat nou voor politiek spel? En ik moet zeggen, ik heb daar zelf ook moeite mee. Ik heb er moeite mee als politiek, als mensen keuzes maken in partijbelang en niet gaan voor het belang voor mensen of milieu. Eerlijkheid, daar gaat het om. Ja. En in de politiek, ik dwaan wat je ze van tevoren beloofd had. Nou, mij dat wat mij betreft nou even loslitten. Ja. Want ik zit nou hoe de dremen van Friesland. Het paraplubegrip dat wij in de campagne beroepen om alle Friesen op te roepen haar dream voor de toekomst van deze provincie is onder woorden te brengen. En dat vreeg je, kijk, wat is jouw ultieme dream van Friesland? Mijn ultieme droom bestaat uit meerdere fragmenten, maar een hele belangrijke voor mijzelf is een fossielvrije energieopwekking hier in Friesland. Of een fossielvrij Friesland. En ik zie daar echt kansen in voor onze provincie. Als we de huizen gaan isoleren en de huizen voorzien van zonnepanelen, dan gaan we de energierekening omlaag brengen en dan zijn de huizen weer betaalbaarder, ook voor de mensen met een kleine portemonnee. Maar we hebben ook direct werkgelegenheid als we gaan investeren in die duurzame energie. Als mensen zelf bij hun wijk of een dorp een windmolen neer kunnen zetten of een zonneparkje, dan kunnen ze met die winst ook weer in hun eigen dorp investeren. Op een hele democratische manier. En dat verhoogt weer de leefbaarheid. Dus ik zie daar echt kansen voor Friesland. Dus ik zeg ook zo snel mogelijk over op fossielvrije energie. En dat kan ook, want Urgenda heeft uitgerekend dat het in 2030 al kan. Maar dat betekent wel meer openbaar vervoer. En dat betekent ook dat we die energieslurpers, dat we die aan moeten pakken. En dat we onze huizen moeten isoleren en van zonnepanelen moeten voorzien. Ja, dat is een dream. Het is net een luchtkasteel. Want het klinkt eigenlijk heel logisch. Het is ik nog wel te realiseren. Ja. En misschien ik nog wel binnen 10 jaar. Ja. Nou, 10 jaar wordt misschien wel een uitdaging. Maar je moet een piketpaaltje slaan en zeggen, daar gaan we naartoe. En dan gaan we daar helemaal vol op inzetten. En bij de SP gaan we die kant uit? Als we SP stemmen dan... En bij de SP is het een van de 5 speerpunten. En een ander speerpunt is, als ik even door mag dromen, is een duurzame en diervriendelijke landbouw. Met eerlijke producten, een eerlijke prijs voor eerlijke producten. Dat niet al het geld gaat naar de supermarkten, maar dat de boeren ook goed betaald krijgen.
betaalbare woningen en zorg in de buurt. Dat zijn onze speerpunten. Ja. En dat zou het mooi wezen als je altijd ik vind dat dat eigenlijk de te realiseren toekomst is. Dat de SP een soort zitten krijgt. Je mag nou treien van de 43. Ja. Hoeveel mag dat er worden? Wat een beetje kent naar de verkiezings. Waar zet je hem op in? De kiezers zijn het... Ja, ik vind dat vreselijk moeilijk om te zeggen. Zijn het woord, de kiezers zijn het woord. Maar wanneer ben je dus tevreden? Met fjouwer? Of zit Nou, ben je van 6? Ja, het liefste wel 6. Ja, 6 is mooier dan 4 natuurlijk. Oké, ambitie tonen vind ik. Nee, ja, dat willen we nu eigenlijk werk maken van die 100% sociaal provincie. Een socialere provincie waar we de dingen anders verdelen. De rest dan van al moet je dat plan, doen. dat mag we gewoon maar op internet even opzoeken. Of het verkiezingsprogramma in drukte vorm. Of je mee even zitten. Want je bent overal weer te vinden in de campagnetijd. Want dit programma zit erop. Het zit dat wij afskiën nemen. Net alleen nog voor jou. Maar ik voor de meesten die naar je zien gaan en die naar je jet gaan. En vertel wel vers dat Max Aardema hier montegast is van de PVV. Praat ik een uren met hem en wat hem drioot in de politiek. En dan geven wij eruit. My Time van Pink Floyd. Mooi hè? Zit het klokje met draaien litten? Prachtig. Bedankt voor je komst Ja. en succes. Dankjewel.